Wat is uw verhaal? Dat je met een kruk moet lopen? Ik ben vallen, van een murken afgevallen en 4 ruggenwervels gebroken. En nu heb ik uitval in het linkerbeen. Heb ik. En hoe lang is dat geleden? 6 weken nu. En dan viel ze van de murken af en dan lees ze op de grond. Ja, op de rug gevallen, naar achteren. Koos je niks meer? Nee. Hij meent dat er nog 18 jaar wordt toen. Ja, daar hing een geschiedenis aan, hè? Wat is die geschiedenis dan? Wat vertellen maar eens. Ja, ik ging naar mijn schoonzuster in Steen. En ik zeg tegen 5 uur, ik zeg, wat zullen we gaan eten? Ik zeg, weet je wat we doen? We gaan naar de Chinees in Steen. Ik zeg, ik ga nog het horen, dan ga ik met de zwager van mij daar naartoe. Ik zet de auto neer op de parkeerplaats. En in feite moest ik omlopen voor naar de Chinees te gaan. Dan hebben ze een terras gemaakt, hebben ze daar. En dat is ongeveer zo hoog, is dat. En voor me liepen 3 meisjes van een jaar of 14, 15. Die liepen daar. En die sprongen er zo op, tjoep tjoep. En dan waren die barben. Ik denk, hé, wat die kennen, dat ken ik ook. Dus niet. En ik kom met de helft van de schoon barben op de rand. En ik val zo naar achteren, omleeg. Vol op de rug. Hebben zich meteen naar Heerlen gebracht. En daar heb ik een week gelegen, foto's gemaakt en nummer op. Ja, dus hoog ze dus die ruggenwervels gebroken. En nu therapie. Wie heeft de ambulance gebeld? De Chinees of de... Nee, door die lucht nog. Ja. Maar je weet dat op de Chinese muur van die bordjes hangen, hè? Niet opspringen. En zeker niet vanaf springen. Ja, Ja, dat is gewoon gebeurd, hè? God, Ja. een jaar. Ja. Veel pijn gehad. dat wilt ze nou weten. Ik heb het uitgeschreven van de pien. Dat wilt ze nou weten. Nu nog steeds pien. Pien zelfs piesliggig. Maar uitval in het been, Ja, Dus linkerbeen. is dan een- zit er ergens met de zenuwen iets... Ja, ja, ik heb mijn bloeduitstorting heb ik in de rug van een centimeter of 30. En die druk op de zenuw in dat been volgens de orthopeed. Dus dat moet eerst weg zijn. Maar inderdaad is het... Ja, maar dat is eigenlijk ook weer goed nieuws. Ja, ja. Want als het lichaam die bloeduitstorting opgeruimd heeft, dan... Ja, moet het terugkomen. Maar ja, alleen maar pech, ja. Ja. Dus, En dat is het. waar Dat is woont het jij? verhaal. Hey? Ik woon hier. Ja. En waar woont jij? In de baan, dat is Sittard. Ik ben een vriend van hem. Ja. Oh, en je komt speciaal... Juist, Had de hem met je tuin tuin afgedaan. Ja. Moet toch? Moet toch kennen, hè? Want er is Dat anders is- nemen steeds nog. Nee, Oh. nee, de vrouw is dood. Dus, Wie lang is het nu door? 2 jaar? 2,5. Ja, dat is een vriend voor, hè? Voor elkaar te helpen. Zeker. Oh, dat Ja. dacht ik. Ja, zeker. Dat dacht ik. Ja. Dat dacht ik. De ene hand was de andere, zeg je altijd. Ja. Maar dat werd vaak vergeten in deze tijd. Nou ja, ik zeg altijd, als het te slecht gaat, dan leer ze die Vriend kennen. ware Juist, vriend kennen. Juist, zo is het wel. Zo is het wel. En hoe lang kent je elkaar al? 40 jaar. Oh, Ja, van het werk kennen we elkaar al, hè? ja, ja. We hebben op dat beruchte automobielbedrijf gewerkt, hè? Ja. Op het DAF. Dat Bij de wordt DAF? DAF, dat wordt toen de DAF, Volvo. Ja. Ja. En toen is het Mitsubishi geworden, hè? Ja. Met subsidie. Ja. Al wat. Nu is er een betere baas, kost je niet hebben gehad als die. Nee. Jou was een goede baas, Zo, ja? ja. Dat bedrijf, super. Ja. Daar kan je niet over klagen. Toen dat die dan, Ja. hè. Wie het bij VDL is, ja goed. Ja, hebben we die van hem berichten dat meegemaakt. gelukkig niet, nee. Waarom zeg je gelukkig? Ja, als ik zie wie dat zo negatief, wie dat nu geeft voor die jongens. Ja, het is net een achtbaan, hè? Ja, Het ja. is Jantje lacht, Jantje huilt. Juist, Ja, maar ja. het zijn pieken en dalen, maar dat is een automobiel, hè. De industrie ja. is gewoon zo, hè. Maar die jongens die daar werken met een gezin, ik hoop dat ze weer werk krijgen. Maar die tijd hebben we ook gehad, hè, reorganisaties. Ja, genoeg. Ja. Maar toch allebei ook pensioen gehaald, hoor. Nee. De laatste nee, reorganisaties nee. hebben eruit gegaan. We hebben ons, de kosten laten uitkopen. Ja. In Dus dat was een 2006. overbrugging richting het pensioen. Juist, En bij jullie ook? juist, 2006 zijn we eruit gegaan. juist. Allebei. Ja. Dus we zijn al 16 jaar zijn we al toe. Dat Daimler Chrysler zo toen, hè, die gingen toen weg.
Hey, en wat zoet je ook allebei op dezelfde afdeling? Nee. Wat deed jij? Ik zat bij logistiek. En ja, ik heb eerst een tijd ook nog bij productiecontrole gezeten, waarvan ik in 92 7 maanden in Japan ben geweest. Dus ja. Oh, je zit 7 maanden in Japan geweest? Ja. Oh, dat is Voor van het werk goed, ja. beter leren? Nee, voor feedback te geven naar Netcar. Alle materiaal wat daar binnenkomt, dan moesten ze dan weer feedback geven. Ja. 3 maanden daar, 4 dagen naar huis, 3 maanden daar, 4 dagen naar huis en dan nog 1 maand. Wow. Ja. Wordt het wel leuk? ja, leuk en niet leuk. Ik bedoel, als ze van huis af is, is het toch een tijd, hè? 3 maanden. Ja, en het is een land wat totaal anders is De als cultuur Nederland, is, hè? ja, toen dat tijd, wordt de cultuur anders, hè? Ja, ik bedoel, dus in de manslui waren toen dat niet de baas, hè? Zo simpel is het, hè? Ja. Maar ook het eten en zo, was Het dat... eten, ja goed, eten is veel anders, hè? Maar daar kon je wel met leven. Ja? Ja. In de kantine ook, als ze er zout met die gasten, dan, en toen was er soep aan het eten, ja. Hier mochten ze niet slurpen, maar daar slurpen ze weer gek. Ja, dat is een teken dat het lekker is. Ja, geloof ik, hè? precies, ja. Het hoeft zich gewoon niet te schamen daar. Nee. Hey, en wat voor afdeling heb je gezeten? Ik heb bij wagenparkbeheer gezeten. Ik deed het personeelsvervoer. De Oh. bussen, de personeelsbussen. En het taxivervoer. En iedereen wat vervoerd moest worden. Maar lui die bijvoorbeeld ook toes opgehaald moeten weer of zo? Ook, of, ook, ja? ja, ook. En wat kwam er nog meer bij kijken dan? Wagenparkbeheer? De poelwagens, nu wat op zaak reis moesten, die hadden een poelwagen, had ik ook. En een poelwagen? Ja, en een poelauto. Wat is een Ja. poelauto? Die lui, als die ergens naartoe moesten, Ja? die kosten dan met een auto van het werk kosten die erheen gaan. Ah. Ja. Die was net van de band afgerold? Nee, die stonden daar. Dat waren kanje-klaar auto's. Oké. Die stonden daar. Leuk werk? Ja, Ja? ja, altijd her gedaan. Maar dan had je ook, kom je ook in contact met de lui? Ja. Leuk. Leuk. Ja, Hey, en wat zien de hobby's sinds we niet meer werken? Terrasje pikken, hè. Kopje koffie drinken. Vakantie gaan. Dus ja, ik riet de dag wel om, hè. En vakantie, ik neem aan niet naar Japan. Nee, absoluut niet. Nee. We zijn al geweest overal. Aruba, Bonaire, Kreta, Turkije. Ook samen? Nee. Altijd met de vrouw alleen. Oké. Mooi. Oh, dus je ziet wel van de verre reizen. Nou, ver hoofd niet, hè. Ik bedoel, of Gran Canaria, Maspalomas, dus Maar wel altijd wordt zon geschiend. wordt zon te zien. En waar de zee is, vlak aan de zee. Leefste in de zee, maar dat gaat niet. Zo vlak mogelijk bier. En dan ziet je een type van de lekker op het strand liggen of ook een beetje actief doen nog? Nou, wordt ze best zeg maar even een dagtrip maken. Aan het strand liggen, zwemmen. Vuistje uiteraard, want dat is het eerste wat erin gaat. Een vuistje in de koffer. In de zee? Aan de zee, ja zeker, vuistje. Hè. Ook al vang ik niks, dat boeit me toch niet. Het is gewoon, ja, dat ze bezig is. Hè. Maar gewoon genieten ervan. Hè. Het leven is korter als ze denken. Hè. Ja. Zo is het toch, hè? Ja. Nou ja, en dan kent ze, wat met Harry is het, hè? Er hoeft maar wat te gebeuren. Ja. En, Ja, zo is het wel. maar ja, laten we hopen dat het allemaal goed opknapt. Ja. En dat de moet, pien hè. in ieder geval Ja. dadelijk weg is en ook Ja. die bloeduitstorting. Ja. En wat vind je leuke dingen om te doen? Nou, ik ga al meer dan 30 jaar naar Zeeland. En we gingen altijd 3 tot 4 keer per jaar gingen we altijd. Caravan? Nee. Een huisje? Ja, van de roompot. Altijd van de roompot. Ja, En sinds dat je alleen ziet, ja, ben ik niet meer geweest. nimmer geweest? Nee. Nee, want je bent gewend om heel veel samen Ja, te doen, hè? ja. En dat missen we nu. Hè. Ja, Dat missen. 2,5 jaar nadat ze er niet meer is, Ja. is dat nog steeds lastig. Ja, heel moeilijk. En wie lang koos je elkaar? We kozen al vanaf de kleuterschool. Hebben we immer even ingezet. Toen naar de lagere school. En toen zijn we dus 3 jaar uit het oud verloren. En met dansen heb ik hem weer getroffen, toen was ik 18 jaar. En van 13 jaar zijn we ook constant bijeen geweest. Die dansovende hè, van vroeger. Hè? Ja. Daar zien we wat relaties ontstaan, dat wil ze niet weten.
Goh. Maar wat een bijzonder verhaal dat je op de kleuterschool zoet. Want Ja. dat was in die tijd zeker, denk ik, jongetje, neven een, mechje, neven een. Ja. Dat was ja. denk ik vrij Nee. uitzonderlijk dat er een jong en een mechje neven een zoet. Nee, zo toch al gemengd ook wel. Hè. Ja, toch al? Ja. Wie hoedt ze? Riet. Riet. Ja. Harry en Riet. Ja. Ja, het leven is korter dan ze denkt, Ja. zei het G. Ja. En soms ook heel oneerlijk. Ja. Maar laten we het erop houden, wat we net zeiden, hè, dat als het echt minder hield, dat ze toch terug kan vallen op echte vrienden. Ja. Want dat is hij wel. Ja. Oh. Heel voornaam.